Robert, hoe etappen van vandaag, hoe liep dat? Ja, op zich wel goed. Ik voelde mezelf beter dan gisteren nog. Maar het was een lastige etappe. We zaten een beetje in een moeilijk pakket natuurlijk. Uiteindelijk met Steven en mij min of meer alles of niets gespeeld. Probeert Steven naar voren te krijgen in het klassement. Dat ging natuurlijk weer een beetje ten koste van mijn mogelijkheden om nog naar het podium te springen. En uiteindelijk, ik word vierde in het klassement en dat is gewoon goed. En daar moet ik denk ik gewoon tevreden mee zijn, maar ik had toch nog gehoopt om naar het podium te stappen natuurlijk. Ja. Maar dat is denk ik een beetje de sportman die natuurlijk altijd het maximale wil. Als je gaat kijken waar ik vandaan kom, dan ben ik gewoon heel blij om weer te staan op wereldtour niveau bij de allerbeste. En nog voor heel veel mannen die in de Tour grootste dingen willen laten zien. En daar ben ik gewoon heel tevreden mee. En Zwitserland, we zijn in principe in eerste instantie naartoe gegaan natuurlijk om die laatste stap te zetten naar het allerhoogste niveau. En ik denk dat het een hele goede koers daarvoor geweest is. Het versnellen bergop, ook vandaag ging weer een stukje beter. En dan begin je toch goede stappen in te zetten. En, dus ik ben heel tevreden over de vorm en over... Dan heb je een paar punten waar je misschien wat tijd laat liggen. Of waar je wat in de tijdrit, wat ik al zei, wat lopen hannesen. En de eerste dag Fabien natuurlijk. Als het allemaal nog net wat beter mee zit. Maar dat is ook topsport. En ik moet gewoon tevreden zijn eigenlijk.